waar kan je die knal het best... Nou, als iemand de trekfeut aangeeft. Oh, dan vind ik wel een mooi klusje van André zo. Wat moet je doen? Ja, ik ga het uitleggen. Je gaat uitleggen. Weet je hoe dit werkt? Er zit nog een vetkool in. Nu moet je ook je olie opzuigen. Oh, ja, goed. Dat doe ik het wel. Ja. Herman, mag ik ook de smeersleutel? En dan wou ik een oude slang zo hebben met de pomp stationeren. Kijk eens. Even die klep en doe ik het midden nog even. Ja, dat is goed. Collega ook alweer verliefd als hier in het water staat. Ja? Robbie. Ja, moet ik naar de koude goed rijden? Deze nog niet. Hier moet je kijken. Hier. Ga naar alle dans volgende poli. Hoe is het? Ze was van altijd die aansteur in de huizen. Dus kan je er nu vast eentje toetrekken. Dat kan ook niet. Jeroen, doe jij nou de frietkraam open? Ja. Het schuift leuk.
Ja.